Het oude clubhuis van VV Dokkum stiet nou nog, maar de nieuwe krijgt ook heel iets meer vorm. Het gebouw van KV Oostergo en VV Dokkum zal het eerste nagelnije gebouw wezen in het nieuwe Hudravenspark. Nou, daar ben we natuurlijk heel erg trots op, vooral ook, denk ik. En ook dat we dit als kleine vereniging met elkaar bereikt hebben. Er liggen nou plannen van het voorlopig ontwerp. Daar ben we ook goed in betrokken, moet ik zeggen. Ook de kaartvereniging Oostergo, de voetbalvereniging, maar ook andere belanghebbenden. Die mochten heel goed meedenken met het ontwerp. Dat ontwerp voor het hele park wordt in de aankomende maanden, als het goed is, vastgesteld. Dan gaan ze denk ik in 2025 of 26, 27 met de herinrichting ook aan de gang. Hè? Dus dan wordt het in plaats van een sportpark ook echt een verblijfspark waarin recreatie en toerisme en sport bij elkaar komen. Bakker hopen dat het nieuwe clubhuis voor december helemaal klaar is. Om echt de binnenkant mooi aan te klaaien, hebben ze een speciale actie op touw gezet. We hebben de steentjesactie in het leven geroepen. Dus er zitten ongeveer 6000 gevelsteen en steenstrips in de bouw van ons clubhuis. En wij proberen die voor €3 aan de man te brengen. Het is een symbolisch. Je koopt de steentjes symbolisch. Uiteindelijk de opbrengst van die steentjesactie die gaat naar de inrichting van het clubhuis.